zullen we badje? André, we besto. Hè? Oh, nieuwsgierig. Wow. Hey. Hè? Oeh. Zo. Wow. Ah. Wow. Hey. Oh. Oh. Hey. Oh. Hey, het is een appelmachine. Huh? Ha. Hey, weer aan elkaar erbij. Hey. Een geheime code. Een magische appelmachine met code en kaart. Mogelijk moet ik de appels daar dan indwan. Ja. Hè? Uw stiertmachine stiet al aan. Er staat onzet. Nee. Ah, vreemd. Huh? Denk erom, André. Ja. Pas op. Ja. Oh. Oh. Hey. Het is al voethelle. Ja. Maar trovaar dan? Weet net. Wacht. De kaart. Oh ja. En de kaart blijft ook al. Op Ljouwert. En Sjoch. Hè? Jochentje 44. Dat is in het Tweede Wereldoorlog. Dan is Ian met uw stiertmachine naar de oorlog Ian. Dat is toch gevaarlijk? Maar dan moeten we erachterom. Ja. Oké, vlug. Nee, wacht. Ik kan toch net als Duitse soldaat de oorlog in? Ik wil horen kleren. Jent hier. Kom. Hè? Nog meer? Waar kom je alle jaren toch bij? Sorry, goedendag. Nee. Ik ben geen Duitse soldaat. Ik ben een gewone Fries. Je zei dat er al eerder in kwam weer. Ja, wist. Ik een jonkje. Terry is die naam toch, ik. Terry weer, ja. Weet je al waar hij is? In een fezenis. Huh? Oh nee, Oh. in de vangzenis? Hoezo? De appels die er bij hem hier, had er op stritten uitdeeld. Maar hij is al vlug oppakt, want dan meest eten alleen nog maar krijgen met etensbonnen. Dus de Duitsers vonden zijn uitdeelactie vanzelfs net zo leuk. En had Terry in fezenis de blokken spoort smitten. Dan moet we hem bevrijden. Wat? Hoe dan? Ja, Sjoch. Ken je nou de feesten spelen als Soenio van het politiebureau wezen? En ze dat de gang een verzetstrijd gebracht wordt. Ja. Ja, ik zal het voor hem dadelijk dwaan. Heid, neem mij mee naar de feestenis. Oh, oké. Doe slechte verzetstrijder. Die zullen ze in de gevangenis hotje klossen. Ik heb wel wat minderheid. Oh, oké. Mijn fezen is de blok gespoord. Hallo, hier het politiebureau. Er wordt een verzetstrijd gebracht. Ah, jo brengen de verzetstrijden met het politiebureau krijg op bellen. Ja. Kom de Marie. Hey, Ja. niet de maan. Zo. En nou vlucht Terry, zie ik je. Ja. Nee,
Hier net. Nee! Hier echt net. Nee! Echt net. Nee! Nee. Nou, Zeg, stond Teddy! nee. Echt net in deze cel. Nee, geen Teddy. Binnen. Wie kennen we? Huh? Wat nou? Als wij nu dieper nog een keer te bewaken erin. En zorg dat de portier er net meer is. Oké, vlug erin. Ja. Daar staat een boef met een andere Duitse soldaat. Toch de niepen. De futter je pizza bezorgen. Hoe maak ik dit aan? In mijn beste Duits. Maar ik praat geen Duits. Doe iep mij! Yes. Hi. Heil Hitler. Hi, Alfred. Tertiep. Dank u. André. André, help. André. Ja! Je smiet is in de cel. Schieten maar! Wat machst du? Vlugwerp ziek. Naar Terry. Ja. Oké. Oké. Zus op Terry. Nee! Nee. Echt niet. Let me eruit! Ik weet dat zo die kooi hast. We bevrijden geen boeven. Alleen een eerlijke poppen. Ja, dat heb ik wel. Wat hebben boeven er toch zwier? Hello, boy. I'm an honest puppet. I fought for your country, but the Germans have shut down my plane and they captured me. Please, can you let me out? Sorry, ik versta jou net. André. Wat? Hier zit Terry. De kaaien. Ik ben vrij! Wat de kaai? Nog iepen. Vlug je waaiers, pak zus nog. Ja. Terry, opzetten! Hè? Oh, ja. Let me eruit! Let me eruit!